Tim, we kunnen gaan huldigen de winnaars. Forget About It en Tom Kooijman. En de winnende kilometertijd laat zich prima aanzien. En dat is een mooi compliment voor de mensen die de baan zo verzorgd hebben opgeleverd voor vandaag. 1:17.5. 17.5 man op zo'n baan. Ja, ja, Tom, ik sta er nou mooi bij. Oh, braaf. Shirley, kom even hier. Lopen even, Tim. Lopen. Tommy, gefeliciteerd. We hadden het voor de koers al over gehad. En had je dit scenario, dat het zo zou lopen? Nee, het ging eigenlijk veel mooier nog. Want Sietse Vries ging voor me rijden. En Rob zat er mooi tussen. Dus ik denk, nou, als ik straks niet te lang wacht, kan ik straks Rob vastzetten. Dan kon hij er toch nog weer uit. Maar oké. Ik was vandaag de beste. Viel me mee. Hij is top voor hem. Je had niet een heel geslaagde dag, toch tevreden? Nee, mijn dag is heel mooi. Je moet wel een kans hebben, Tim. Alle mensen willen graag hier starten. En weet je dat de goede paarden naar de start komen. En ja, goede dag. Ze hebben gelopen wat ze waard waren allemaal. Klaar. Precies de 4,5 kilometer teleurstelling. Hey, waarom? Ik krijg twee aanvalletjes. Hij werd erg druk naar die twee valse starts. En dat kost me toch een plaatsje, denk ik. Maar dat maakt ook niks uit. Ik wil langs deze weg ook de sponsors geweldig bedanken. En de mensen die het allemaal weer op poten gezet hebben. Want dat vergeten we wel eens even gauw. Maar top. Dankjewel, Tom. Ga gauw voorrijden, want het wordt een natte bende. We gaan nog een groepsfoto maken. Tim, ik wil namens Stal de Groningers en vrienden. Ja, we winnen nu voor de derde keer het sprintkampioenschap van Alkmaar. Maar Robbie Gaasbloem, Kees de Groot. Jongens, jullie zijn kanjers. Kanjers. En wij hebben ook besloten dat wij mee gaan doen met die 100 in het potje. En het komt allemaal goed, mannen. Mensen, laat deze baan niet dichtgaan. U mag in de handen voor Forget About It en Tom Kooijman. 3 keer op rij het sprintkampioenschap van Nederland. Ja, we gaan even 1 keer terugkomen op het verhaal van de Club van de 100. Wat daar is nog niet veel bekend over gemaakt. Nou goed, het is in principe zo dat je dus voor 100 euro voor het volgend seizoen, inclusief natuurlijk de dag van 29 december, dat je lid kan worden voor een jaar. Dat kost 100 euro. Daarmee steun je de sport, daarmee steun je het drafcentrum Alkmaar. Daarvoor krijg je sowieso alle koersen vrij entree. We gaan in de zomer, Tim, en dat is ook mede door jouw sponsoring, gaan we een hele mooie barbecueavond uitzoeken bij jou. Met gratis drank, met gratis eten. We krijgen de mensen die meedoen met de Club van 100, die krijgen voor de koersdagen de meeste tips. Die zullen ook uit jouw hand komen. En we proberen ook een netwerk te krijgen, meer connectie met elkaar. We hebben gezien in Groningen dat het werkt. En, ik zou iedereen willen vragen, voor 100 euro word je donateur. Je krijgt er echt iets leuks voor terug. Vrij entree en een gratis barbecue. En je bent een van de steunpilaren van de drafsport volgend jaar en daarmee ook voor de toekomst. Klein even één, wat ik wel heel bijzonder vind. We hebben 11 koersen gehad en 10 keer won mijn favoriet. Komt bijna nooit voor. Nou ja, misschien is de baan wel heel goed geprepareerd door Luut en door Ron. Misschien ligt het daaraan, ik weet het niet, Tim. Daar heb ik geen reden voor. We hebben een geweldige dag. We gaan tegen de 70.000 euro omzet, denk ik. Tevreden? Ja, fantastisch. Super, Tim. Is goed. Succes, mannen. We spreken elkaar heel snel. Ja, we gaan binnenkort even zien.